Van kindsbeen af had André maar één droom gehad: vliegen. Hij sportte niet voor de lol. Hij sportte om een lijf te kweken dat paste bij piloten. Uithoudelijk vermogen stond voorop. Pompen, tot hij door zijn magere armen zakte. Rennen, tot hij moest overgeven. Van de pijn in zijn zij. En elke ochtend zwemmen. Baantjes trekken als voorbereiding op het vliegen. Zijn ogen waren altijd rood omrand, alsof ze ontstoken waren door wat hij zag om zich heen. En waaraan hij, koste wat het kost, wilde ontsnappen. Omhoog, omhoog, omhoog. Zijn tengere lijf, dat hij bij het licht van een knijpkat inspecteerde in de badkamerspiegel, sterkte amper aan. Het leek voorbestemd voor longziektes. Andrei herkende dat stempel maar al te goed. Hij had het leren lezen in de blikken van onverbeterlijke kuggers, ouderwetse teringleiders en bezitters van een permanente klaplong. Hij had het tot volle bloei zien komen op de marmerbleke voorhoofden van de rokers die hun kankers kwamen uitbroeden in zijn geboortestreek. Zelfs hun laatste adem stonk naar kozak en tabak. Plattelandskinderen kenden alle soorten kevers. Andrei kende alle soorten longaandoeningen. Hij woonde op de Krim. Die droge, zonnige paden van de Oekraïne, verloren gelegd in de Zwarte Zee. Dat fabelachtige schiereiland met zijn verrassend mediterrane stranden, bekroond met hotelpaleizen van voor de Oktoberrevolutie. Pompeuze gezondheidsmausolea uit de Russische Belle Époque, thans voor de ene helft bouwvallig en voor de andere helft verbouwd in de verkeerde stijl. Van heinde en verre kwamen ze aangezet, de aanstaande karkassen, zoals ze dat al eeuwenlang deden. Eerst met paard en kar, later met de trein en nu per Wolga of Trabant. Katholieken hadden Lourdes, apparatchiks hadden Yalta. Allemaal op zoek naar hetzelfde, de illusie van genezing of toch een paar maanden blessuretijd, als ook, wie weet, een laatste wanhopige liefde in het voorportaal van het grote crematorium. Desnoods in de armen van een andere hoester. Andrei haatte ze. De vrijpostigheid van stervende kent geen schaamte. Ze streelde ongevraagd over zijn gezonde jonge hoofd, even weemoedig als verwijtend. Ze knepen in zijn wangen alsof ze er het bloed uit wilde persen. Hen ontlopen kon hij niet. Zijn moeder verzorgde ze in het sanatorium voor het volk waar ze in woonde en waar zijn vader de muren schilderde en het sanitair repareerde. Als er verf en buizen beschikbaar waren tenminste. Veel zag hij zijn vader niet werken, zijn moeder des te meer. Hij besloot van zijn zwakte zijn sterkte te maken. Hij leerde zijn adem langer in te houden dan iedereen die hij kende. Eindelijk een weddenschap die hij altijd won. Die verrekte kleine André. Hou je adem nog eens in? Een melancholisch joch met een makkelijk te raden geheim. Liep hij van school naar het sanatorium toe, of omgekeerd, dan spuurde hij de hemel af met zijn roodomrande ogen, op zoek naar condensatiestrepen, achtergelaten door net verdwenen straalvliegtuigen. Hun wattige dubbelspoor losse zich verbredend op in het uitspansel. Twee evenwijdige scheuten melk op een vers aquarel. Een azuurblauw monochroom, getiteld Stille Oceaan. Andrei bleef ernaar sturen tot alleen het blauw weer heerste. Nederigmakend en verdrukkend. Dit was hem nu, de hemel. Klaar om alles te omarmen, op te slokken, liefdevol te verdrinken. Alles behalve hem. Soms verstarde zijn omhooggekeerde gezichtje alsnog in een glimlach. Als hij de verre flikkering opving van een weerkaatsende zonnestraal op de romp van een Tupolev of, een zeldzaamheid, de vleugel van een Sukhoi. Hij bezat een knipselmap met de populairste vaderlandse modellen, jaarlijks door de Pravda in geuren en kleuren bezongen na de traditionele troepenschouw. Geheime en buitenlandse modellen kende hij van horen zeggen. Onder de patiënten van zijn moeder bevonden zich dwangmatige vertellers, voormalige soldaten, die de aanwezigheid van een kind naar zijn bed beloonde met het verslag van alle kennis die ze in hun bestaan hadden verzameld en die ze hees en hortend doorgaven op de valreep. Voor het eerst in hun leven babbelden ze honden uit zonder angst voor verklikking of represailles. Er waren er die, eenmaal aan de praat, uit zichzelf overschakelden van jachtvliegtuigen naar tanks en afweergeschut en niet veel later naar de vrouwen die ze hadden verlaten voor nog ergere vrouwen. Na zulke zonneflikkering bleef de kleine André nog langer hemelwaarts sturen dan tijdens het trage vuurwerk van de condensatiestrepen. Hij hield zijn adem weer minutenlang in en hoopte ingespannen op een zweem van vergebrom, gevolgd door naderend gedaver en daarna de geluidsbarrière die met een knal sneuvelde, ergens diep in de oceaan die boven hem hing. Hij had er een moord voor begaan. Vliegen, vliegen, vliegen.